Dus ik ga snel beginnen. Hier liggen nog andere kaartjes. Daar eindigen we mee. En dan kunnen jullie zelf een keuze maken van waar je op focust. En dan heb je een persoonlijk kaartje. Dus dat is iets nieuws. Even kijken. We gaan voor jullie voor de eerste week naar de Princess of Winter. Eerlijk, realistisch. Informatie, dat kan helpen. Maar wat ook moeilijk voor je kan zijn. Maar ook speaking the truth. Dus je waarheid spreken met liefde eigenlijk. Dus of je hoort iets en het is een beetje moeilijk. Of ja, je met liefde toch de waarheid spreken. Oké. En dit is eigenlijk Ariel die hier staat, hè? Want die wordt altijd afgebeeld met een leeuw. En die staat ook voor moed en vertrouwen, zeg maar. Oké. Een prinses is natuurlijk prachtig, hè? Oh, maar daar komt toch de zon in de tweede week. Prachtig. Nou, dat is echt een mooi kaartje. Grote arcana. Situaties die over plannen die heel goed uitwerken. Mooie ideeën die echt fantastisch worden. Maar ook dankbaarheid voor alle voorspoed die op je leven terechtkomt, zeg maar. Dus, nou ja, misschien ga je een prijs winnen of zo. Dat zou ook kunnen, hè? Maar het kan ook zijn van gewoon geluk vinden met je gezin of... Nou, het kan divers zijn. En dit is natuurlijk een algemene legging voor de rammen. Hè? Voor, rammen zeg ik, voor de steenbokken voor december. Maar als het niet resoneert, ja, dan kan je altijd bij me langskomen voor een persoonlijke sessie. Oh, we hebben nog een prinses. Nou, wat fantastisch zeg. Dit is de prinses van lente. En dat is weer met staven. Oké, dat gaat dus echt lekker snel. It's time to go after your dreams. Dus ga achter je dromen aan. Laat creativiteit lekker verder gaan. En doe misschien iets wat je... Ja, wat je horizon vergroot. Maar heel positief dus. Terwijl hier, ze was... Ja, het is misschien zelfs een beetje ondiplomatiek. Hè? Dus je brengt iets misschien wat een ander niet... Maar dit is weer optimistisch, enthousiast, creatief en energiek. Dus zo gaat het de derde week van december worden. Oh, mooi. En dan weer een grote arcana. Dus het universum is wel voor jullie aan het werk. Er ligt hier de zon. En release. En dit is eigenlijk het kaartje van let go of the past. An ending that makes way for new opportunities. Time to move on. En dit is misschien wel, en dat zou ik even kunnen checken, maar dat is volgens mij de Hangman. Maar dat betekent gewoon een nieuw begin. Loslaten en dan komt er een nieuw begin. Dus laat het oude los en dan komt er een mooi nieuw iets in het nieuwe jaar blijkbaar. Hè? Dus, want dit is eind december. Maar we gaan even de verduidelijkingskaartjes erbij pakken. Dus even kijken over die... Oké. Aartsengel Michael is je bij te staan als je eerlijk moet zijn tegen iemand. Of als je iets gehoord hebt wat je moeilijk vindt, vraag je gewoon aartsengel Michael om je te helpen. Je bent beschermd en de engelen staan dicht bij je. Geef je zorgen over en dan komt er een miracle. Nou, dat miracle ligt er al, die zon die ligt er al, hè? Dus... Geef je angsten over aan de engelen, of liever gezegd aan aartsengel Michael. En dan, nou, dan komt die zon zo bij je binnen de tweede week van december. Oké, dan komt Gaia.
Gaia is de aarde-connectie. En dat is, blijf gegrond. He, ook al komen er mooie dingen op je pad, doe toch een grondingsoefening, engelenringen of een andere grond. Je kan je handen in zout zetten. He. Je kan je visualiseren dat je naar het midden van de aarde gaat. Maar misschien ben je ook heel betrokken bij de aarde. Daar gaat het ook om. En bij die zon liggen toch ook amazing ideas that lead to rewards en communications. Maar als je mooie ideeën hebt voor de wereld, zou het wel eens heel mooi kunnen uitwerken ook. Gaan we even kijken voor die spring. Oh, mooi, maar ik ga even kijken naar deze. Ja, die gaan we even omdraaien, zo. Kijk, hier hadden we deze. En dat was de Princess of Spring. En Mother Mary komt dan, Moeder Maria, met love and peace. En de derde week is een week van liefde. Van vredigheid, van optimisme, van misschien iets nieuws ondernemen of zo. En dan gaan we even verder kijken. Dan komt hier facing fear. En dat is ook wat ze zeggen. Loslaten je angsten. Dus help de engelen om al je angsten los te laten. Alles uit je verleden. Maar dat betekent ook dat major spiritual changes, dus grote spirituele veranderingen, komen uit. Dit is je plan, de kans om even misschien verdrietig te zijn. Of even een moment van reflectie te hebben met de meditatie. Of, hè, dus, maar loslaten, even zeggen misschien wat het doet voor jezelf. Maar dat je het lang genoeg hebt meegedragen. En dat je het dan kan overgeven. Maar je kan natuurlijk ook langskomen voor een heling. Dat kan de laatste week van december natuurlijk niet meer vanwege vakantie. Maar ik ben natuurlijk verder altijd bereikbaar buiten vakantie. De andere kaartjes liggen er nog. Dus ik ga even deze kaartjes opruimen. En dan gaan we eventjes kijken naar de andere kaartjes. Jullie hebben misschien nu al gefocust op eentje. Ik ga eens even kijken. Deze even zo zetten. Zo. Nou, kijk maar eens welke vijf van vijf jouw aandacht naartoe gaat. En dan ga ik nou deze eens even doen. Dat is de eenhoornkaartjes. En die zeggen, one step at a time. Lots of steps, little steps, make big dreams come true. Dus als je maar kleine stapjes maakt, ja, kom je er heus wel. Gaan we naar deze blauwe. Dat is de angel therapy. Nee, Carl Gray kaartjes, sorry. Angel prayer kaartjes. Open your heart. Thank you, Gamuel, for removing the barriers around my heart. Nou, dat is die pijn in je hart, hè, die je hebt, die je los moet laten. Dus dat klopt wel met dat releasing. Dus Gamuel kan daar ook nog mee helpen. Maar je mag ook gewoon algemeen engelen zeggen, hè, dan komen ze vanzelf de goede wel. Gaan we even naar deze. Dat zijn dus die engelentherapy. Oké, let op verslavingen. Heal away addictions. Het is belangrijk om los te laten om verslavingachtige gevoelens of dingen die je altijd op een bepaalde manier doet. Dat houdt je eigenlijk tegen. Vraag aartsengel Raphaël om je daarmee te helpen. Dus Raphaël, help me met mijn verslavingen. Of mijn vaste patroon te doorbreken. Oké. Dan gaan we even naar de rode kaartjes. Dat zijn de Wisdom Oracle kaartjes. Oké, blessed of blessing. Nou, dat is een hele mooie kaartje dus. Oké.
Oké. Heeft ook betrekking op de maan, dus waarschijnlijk heb je ook maangevoeligheid, hè? Maar waar je ook doorheen gaat, weet dat je door het universum geliefd bent, zeg maar. En hè, op de aarde, maar ook in het universum houden ze van je. En je bent waardevol en er komen mooie dingen op je pad. Maar er komen mooie dingen op je pad, maar dan moet er toch nog ook wat oud losgelaten worden. Maar het universum is bij je. Je loved ones die al overleden zijn, je geliefden. En dus heel mooi kaartje. Gaan we naar het laatste kaartje, dat zijn de zeemerminnen en dolfijnen. Let op je gedachten. Watch your thoughts. Het is belangrijk om alleen maar te denken wat je wil en niet waar je angst voor ligt, zeg maar, of waar je twijfel ligt. Dus wat zou je heel graag willen? En dat zou je ook op kunnen schrijven, dus kunnen affirmeren, hardop voorlezen, zeg maar. En dan ook wegleggen, want dan gaat het universum ermee bezig. En dan brengt dat vanzelf, het waarschijnlijk op een iets andere manier, het naar je toe. Nou, lieve steenbokken, ik wens jullie een hele mooie maand toe. Een mooie jaarwisseling alvast. En dan zie ik jullie weer in het nieuwe jaar. En anders misschien nog als jullie een heling of een reading willen hebben persoonlijk. Tot ziens, dag!